Hallo allemaal, fijn dat jullie weer kijken vandaag, de laatste dag van het jaar. En dat is natuurlijk altijd al een klein beetje speciaal. Vandaag geef ik alvast een vooruitblik op 2014. Wat gaan we mogen verwachten op het gebied van beauty, verzorging en ga zo maar verder. Ik heb een aantal producten eruit geselecteerd van merken. En het zijn verschillende merken, dus van producten die ik al thuis in ontvangst heb mogen nemen om te reviewen voor jullie. Die ga ik dus ook binnenkort allemaal stel aan beginnen uit te testen. Maar het zijn dus producten die begin 2014, het voorjaar van 2014, gelanceerd gaan worden. En ik ga alvast van start met een nieuwe mascara die we binnenkort mogen verwelkomen. Dat is de Max Factor. Dus de nieuwe. Jullie kennen misschien de verpakking wel al. Dat is namelijk dezelfde als van de Clum Define. Alleen is dit randje een beetje anders. En dit is de Clum Define, de Extension False Lash Effect Mascara. Gaat zeker binnenkort gereviewd worden. Het is een mascara waarin vezeltjes een extra verlengend effect gaan geven, waardoor het net een false lash effect wordt. Zeer benieuwd hiernaar. Dan komt ook Olaz met een CC-crème op de markt. Er zijn al heel wat merken die nadat ze de BB-crème gelanceerd hebben, ook een CC-crème gelanceerd hebben. Olaz komt er ook met eentje aan voor begin 2014. En zoals we gewoon zijn van Olaz, zitten hun dagcremes, want het is tenslotte nog altijd een huidverzorgingsproduct, in zo'n pompflacon die zo geleverd zal worden. En dit is dan het pompje waarbij eigenlijk een color, het is een complexion corrector, het is dus een huidverzorgingsproduct wat zowel gaat camoufleren als corrigeren. Dus mocht je hier benieuwd naar zijn, hou zeker Beauty Treasures in de gaten. Wat ook in 2014 nieuw gaat zijn, zijn twee nieuwe labels. Het zijn smaakjes, geurtjes, hoe je het wilt omschrijven. En dit zijn de Fruity Shine Lip Balsams. En dit in de versie met persik en eentje met watermeloen. Desondanks dat de Vitamin Shake, die in 2013 uitgekomen is, een super leuk product is, ben ik zeer benieuwd naar deze nieuwe labels. Wat mogen we dan nog verwachten als we toch een beetje in de sfeer van verzorging blijven? Dan komen we ook bij Oral-B uit. En Oral-B gaat een nieuwe tandpasta lanceren en dit is de Glans en Glamour. Verwijdert tot 90% van de oppervlakkige vlekken in 5 dagen. En beschermt daarnaast tegen toekomstige vlekken. En zou ook je tanden zo'n glansje moeten geven. Hier ben ik zeker heel erg benieuwd naar. Want zo'n echt glansje op je tanden ben ik zeer benieuwd naar. En het zou mild zijn voor je glazuur. Dus je tandglazuur. Wat natuurlijk altijd wel heel erg belangrijk is. Ik ben benieuwd of ik zo'n echte Hollywood smile hiervan ga krijgen. Wat dan ook nieuw gaat zijn, is meer voor de intieme hygiëne. En dat zijn, daar heb ik 3 doosjes van om aan jullie te laten zien. Dat is namelijk Always, dat kennen jullie wel van het maandverbandmerk. Komt met een nieuw soort maandverband op de markt en dit is de Infinity Line. En de Infinity Line is veel, veel dunner dan wat we nu op dit moment gewoon zijn van een maandverband. En het zijn wel allemaal, als ik me niet vergis, maandverbandjes met vleugeltjes aan. En dit is de Normal Plus. Dan hebben we ook nog een nachtversie. En de verpakkingen zien er wel leuk uit. En dan ook nog een Long Plus. Dus het is een extra groot formaatje voor overdag te dragen. En de verpakkingen zijn dus wel wat specialer dan wat we gewoon zijn. In het buitenland, in bijvoorbeeld Amerika, Engeland en nog ergens, Frankrijk denk ik, is Infinity Always al te koop. En daar is het een waar succes. Ik ben zeer benieuwd. Het is zo'n heel erg dun maandverbandje dat tot 8 keer zijn of tot 10 keer. Ik weet nu niet precies meer hoeveel het was. Maar alleszins heel erg veel. Tot 8 of 10 keer zijn eigen gewicht aan water of aan bloed in ons geval en aan vocht kan dragen. Dus dat is enorm veel. En de verpakkingen zitten tussen ongeveer de 8 tot 10 maandverbandjes
per verpakking in zo'n doosje. Er komt zeker nog meer uitleg ook over op mijn blog. Wat mogen we dan nog verwachten? Van skincare is de nieuwe lijn van Yves Rocher. Die hebben jullie al eens kort in een achter de schermen artikel zien voorbij komen. En dat is het elixier 7.9 gamma. En het elixier 7.9 gamma bestaat namelijk uit 7 botanische extracten, verschillende soorten planten die erin verwerkt zijn, waar 9 verschillende patenten opgenomen zijn, zodat Yves Rocher eigenlijk wel op dat gebied uniek is op dit moment. En het is een lijn voor de iets jongere vrouw, tussen de 25 en de 35 à 40 jaar mogen we dan toch wel zeggen, waarbij eigenlijk het gamma eigenlijk de gelaatstrekken wat gaat verzachten enigszins, maar ook de huid wat meer energie gaat geven, vocht gaat toedienen en dergelijke. Het is een gamma waarbij ook verschillende soorten dagcremes bestaan voor verschillende huidtypes. Als je een droge huid hebt, eerder een gemengde huid, gevoelige huid, maar waarbij de basisproducten voor de ogen en het serum wel hetzelfde zijn. Net als de nachtcreme. Dit is de oogcreme en dat is zo'n verfrissend rollertje gaat dat zijn. Heel eventjes laten zien. Dus dat is zo'n stikje waarbij zo rollerballetjes, 3 rollerballetjes, je ogen gaan verfrissen, hydrateren, kalmeren misschien ook wel. Dan het serum, ga ik ook gauw laten zien. Als ik de verpakking open krijg tenminste. Dat is dit. Zo met een mooi pipetje. Ziet er heel erg leuk uit. En dan heb ik ook nog een dag- en een nachtverzorging die uitgebreid gaan getest worden. Wat is er dan nog nieuw wat ik al aan jullie kan laten zien? Is namelijk nieuwe producten van Nivea. Nivea gaat heel veel in 2014 lanceren, het voorjaar. Maar wat is er nieuw? Er komt een uitbreiding van het gamma body lotions voor onder de douche. Waaronder dit een nieuwe variant is. En dit is namelijk voor de zeer droge huid met shea boter. En ook de verpakking van onder de douche gaat anders zijn. Eerst was het gewoon met een dop van boven. Nu gaat het een dop van onder zijn, zodat het onderste boven in de douche, dat het altijd eigenlijk het product naar beneden zakt, wat eigenlijk wel handig is. Plus er komen ook grote formaten van de onder de douche body lotion eraan. Dus deze is met shea boter, maar er komt ook eentje met honing en nog eentje met een hele frisse bloemige geur komt er nog aan. En dan zijn er ook heel wat nieuwe douche gels, douche crèmes die eraan gaan komen. Namelijk deze, dat is de Supreme Touch. Dat is zo'n frisse lenteachtige geur die er gaat aankomen met ook weer shea boter, macadamia olie en de geur van witte magnolia. En dan een product waar we misschien al jaren op aan het wachten zijn, is deze douchecrème van Nivea. En dit is met de gewone klassieke Nivea geur. Je kent ze wel van de ronde pot Nivea. Maar wel, nu komt Nivea eindelijk na zoveel jaar met een doucheproduct met deze geur. Dus ben je helemaal verliefd, verslaafd aan de Nivea geur, dan is dit ongetwijfeld een douchecrème die je in 2014 gaat moeten aanschaffen. Voilà, dat zijn zo de eerste sneak previews die ik voor jullie heb geselecteerd om aan jullie te laten zien. Ik wens jullie bij deze, omdat het laatste dag van het jaar is, natuurlijk ook een fijne eindjaarswisseling. Maak er een spetterend feest van. Geniet met vrienden en familie en kennissen die je hebt. Omring jezelf daar ook door. En start alvast 2014 zeer positief. Geniet ervan. En uiteraard het allerbeste wat ik jullie maar kan toewensen, wens ik jullie toe. Toe veel liefde, vriendschap, een goede gezondheid en alles wat jullie maar wensen kan. En ik zie jullie hopelijk opnieuw weer in 2014. Tot ziens. Dag.